Van 1 juli af is het weer mogelijk om na je aanvragen voor evenementenvergunningen in te checken bij de gemeente Noord-East-Friesland en Dantemedeel. Vooral vorige weken, na 1 juli, hebben wij een heel protte mail en belletjes van organisaties. Ja, die zin gaan om in het dorp en dan reageer in dak om wat te organiseren. Maar dan gaat het vaak wel om lietschalige evenementen. Hè? Dus dan haast het misschien over muziek in het dorp, een barbecue, of een braderie. Het aanvregen van de vergunning gaat nou krek wat oorzaak. Zo moet er bijgelijks een coronaplan inchecken worden. Nou, ze moet in eerste instantie goed zien van, organiseer ik binnen of buiten niet. Dus wat is de locatie? Hoeveel mensen kan ik kwijt op die locatie? Dus aantal is heel belangrijk. Ja, en van waar organiseert het? Dus je dan op mensen die tot 18 uur, want dan hoef je een meter afstand te houden. Of als het voor volwassenen, dan was het echt wel mijn plan komen hoe die eurometer waarborgt. Dat is een evenement die moet voldoen aan de richtlijnen die wij opsteld hebben. Die staan op onze beide websites van beide gemeenten. En de organisaties kunnen daar dat even raadplegen voordat zij bij u de vergunning of een melding doen. Maar hoe groot is de kans eens dat het onvregen evenement terug kan gaan? Ja, dat hing het natuurlijk van hoe het plan is, maar het hing het er echt van hoeveel risico is het evenement risicovol. En past het in een evenementenkalender. Wij gaan aanjoen dat wij graag voor 1 augustus van de organisatoren weten willen als zij dit jaar nog een evenement willen organiseren. En dat voor 1 augustus ik bij ons kenbaar maakt, zodat wij goed kunnen inschatten hoe de planning er hier in de gemeente uitziet. Maar ook afstemming met de hulpdiensten en met de veiligheidsregio. Want zij moeten natuurlijk ook capaciteit genoeg hebben, zodat ze inzet kunnen worden. En daar is ook weer afstemming voor op provinciaal niveau. Naast de hulpdiensten houdt ook de gemeente de situatie goed in de gaten. Als altijd een evenement is, dan kunnen natuurlijk vanuit u wij ook toezicht en handhaving even langskomen om te zien hoe het gaat. Het lijkt de goede kant op te gaan, maar toch moet er ook rekening gehouden worden met een eventuele tweede coronagolf. Ze is met name in de Sinterklaas, Sint Maarten en in de kerstfair bijvoorbeeld. Ja, de kans dat die dan teruggaan of op een andere manier teruggaan, dat maken we dan zien. En vanuit de gemeente zeggen wij juist mij maar de organisatoren. We krijgen dus telefoontjes, maar wij zeggen nu van als je hem vragen naar kom bij u, wij helpen je op om toch te zien van wat is wel mogelijk in deze tijd.